Once upon a time, there was a dot. Don't stop me. Nou, dit viel wel als een vervolg op plant. Dus zo is ik in als een deel 2. We hebben, ik wil zeggen, aan het begin van dit proces van het maatje van ook van... we beginnen eigenlijk met we met plant eindigen binnen. En waar ben we dan eindigen? Nou, we zijn met de vaststelling plant eindigen met een improvisatie. Dat was voor mij voor het eerst dat ik op het podium aan het improviseren wie, want dat vond ik altijd verschrikkelijk en ik nooit dacht dat ik dat nog eens dwaan zoe. Maar dat hier in die vaststelling echt een functie. Die vaststelling bestaat uit al je songs, al je noemens, maar ik vaste structuur en we zitten niet echt vast aan clicktracks op de eerden, want het doen al je sync maar video, dus we zitten helemaal in zo'n structuur vast. En aan het eind wie eigenlijk het hele decor ik afbrutsen, alle video wie futten en wie niks oer, alleen nog een piano en een stem. En eigenlijk stier dat improviseren ik voor wet die vaststelling ik ook hier van dat we eigenlijk weer ziekje matten. We komen erachter dat een heel soort sporen daarin in hoe we uw samenleving inrichten hebben en dat een heel soort andere manieren van denken net meer werkje. Dus dan mag je jezelf weer opnieuw uitvinden en daar mag je elkaar bij de hand nemen en dat is ziekje en dat is een net witten in. En dat vond ik zo'n mooie parallel, dat ik dacht van ja, maar dan maak ik het wel omgaan nou. En eigenlijk was dat eigenlijk het leukste stuk van de voorstelling. Nick is echt een ongelooflijk control freak. Maar die... Doe net. Nou, dus als ik op die clicktrack zit, ja, dan viel ik me kijk aan machine. Dat moest hem wel, ja, dat kon net hoor. Er zit wel vrijheid in, maar toen we dat ingingen, daar zeg ik naar uit. Dat je het net witte. Ik hou van het net witten. Dat zie je. En toen ik dat zie keer zo van, misschien moet ik er improviseren. Toen dan eerst denk ik van, ken ik dat bol en bol ik dat bol. En uiteindelijk is het bol het begin geweest van het nieuwe proces. En dat is wel echt te gek. Want hoe lang echelt zo'n plaat, hè? Je bent muzikant. Ja. Ja, in beide, maar Ja. hoe lang echelt zo'n plaat nog nee in die gevoel? Nou, je hebt... Puur als muzikant. Ja, plant dat hier een lang voortraject. Dat is begonnen eigenlijk met 2018, toen we die projectie die op de Oude hadden. Dat is verder terug ontwikkelen eigenlijk. Dus toen hebben we in 21 opgenomen, 20 opgenomen. 20, ja. Hebben we opgenomen en dan is hij op 21 doen we op tour. En corona kwam toen. En dan is het eigenlijk na de tour nog het jaar of 2 dat je nog, zoals Joanne zegt, dat wie ze noemen, dat ging echt dat ging helemaal los. Zeg maar. Daar hebben we echt een soort spelen en 3-3. Ik ben echt noemen die echt, daar kom ik echt van bestaan bij die spreken. En dat je dan op een gegeven moment vierde van oké, wat wordt het na het traject? Dan komt er weer wat rondte, zeg maar. En dan viel je wel van oké, wat wie goed aan het plant. En toen heb ik zo'n van die improvisatie wie het na je begin van het plant. Maar dat dan echt het echo het toch naar een tour eigenlijk. Dan is het eigenlijk een kwestie losse optredens en dan komt er weer wat rond in de holle. En dan... Maar ik heb wel het gevoel, want ja, ik zit daar weer meer vanuit het verhaal te denken van wat ik nou wil vertellen. En ik hier eigenlijk naar plant wel het gevoel van ik heb alles zijn. Wat is net alles wat het er is valt, maar wat ik sissen voel. Dus ik hier wel even zo'n periode. Krachtig verhaal was toen verteld als dat in plant. Hè? Zeker, zeker. Ja, nou dat week een heftige periode voor mij. Een periode waarin je echt geconfronteerd wordt, of waarin je de confrontatie eigenlijk opziet. Maar wat is eigenlijk de omvang van wat er al hier in de verhaal gaan is en hoe wij hier in het Westen zeg maar die verhaal benaderen en hoe we hem inrichten en hoe we, en ik dus hoe vallen we daarmee stikken maatje en hoe we op in de paden komen. Dus die confrontatie wie heftig en die hebben we eigenlijk vertaald in plant. Dus het week qua muzikaal weet ik heel beatgericht en er kwamen naaie sporen in van spoken word en de Engelse taal kwam erin. En dus we hebben een soort stappen zet, zeg maar, eigenlijk sprongen vooruit. En daarna moet je wel weer even
denken van, maar ja, ik thematisch kwamen er zoveel dingen in langs, dat ik dacht, ja, maar en wat is er dan verder nog? Nog een keer proberen iets als Your Ancestors te scrollen, maar dat zal net slagen, want het is er al. En dus dan maak je weer even zo'n periode in van dat je juist geen output, maar input, dus je weer voeden litten en inspiratie ziek je. En dan kom je erachter van, maar we zijn ondertussen ik 4 weer verder. En hoe je dus zelf weer insteken en het onzorgen is ik weer veroren. Dus je zit net meer vol in die confrontatie. Je weet wat er gaande is en je zorgen ik van, dit is net van Jood of Moon veroren. Want ze zitten meestal in elkaar, wij kennen net zo het. Dus dat ik op een gegeven moment iets meer accepteert. Er komt wat een soort ervaring van, dit is dus de situatie. En toen kwam op een gegeven moment mij de vraag op, wat is dan nou het verhaal wat eigenlijk verteld wordt? Maar en daar ben ik indoken. Via bijvoorbeeld een Vision Quest, misschien komen we nog op waarom. Maar boeken die ik lezen heb. En dan begint er langzaam weer iets te ontwikkelen van een nieuw verhaal. Of een nieuwe benadering van dezelfde thematiek. Je blijft bij die thematiek. Maar je bent 4 verder, dus je benadert het weer oors. En ook het eigenlijk een treestriekere, lichtere insteek van net bij die confrontatie. Omdat we die misschien op een gegeven moment ik wil weten. We hoeven net nog een keer te focussen op wat er mis is in de wereld. Maar hoe kunnen we er maar verder? Dat we eigenlijk. Ja. En juist dat is eigenlijk, ze denken dat ik dit inhoudelijk en de boeken en die Vision Quest die ze dingen hebben. En ik heb dan muzikaal, denk ik van, waar zit het nou dan in? Dus omdat het plant vrij hermetisch en zeer geproduceerde plaat weer, maar heel soort lagen en echt prachtige platen. En nou hier ik voel meer het gevoel dat het meer rond te komen tussen de noten. En dat er lucht komt. Dat je dit dan kennen. Dat is eigenlijk een essentie, dat is één essentie. Dus de improvisatie weer één. Terwijl vonden we dat we in plant ik wil een beetje afstandelijk weer naar het publiek daar. Dus je staan wel in een decor en pas bij die impro kregen we contact met het publiek. Dus we hebben meer contact met het publiek. Dat is een belangrijke. En het belangrijkste wat we meemaken hebben is dat de uitnodigen waren tegen Niels Fraam. Niels Fraam is een pianist, maat van mij, en die nodigt me daar soms uit in Berlijn. In de Funkhaus Studio, een fantastische oude studio daar. De DDR-studio. En dan laat ik mijn bus vol en dan mijn slagwerk. En dan gaan we man die is erheen. Niet keer meer dit keer. En dan gaan we 3 dagen improviseren. En gaan we steeds weer om. En dan hebben we ongeveer 16 uur muziek maken, opnames. En dan is het 8 uur dat ik solo speel. En 8 uur together ongeveer. En wat er gebeurt in de Funkhaus Studio, dat we heel erg, wij natuurlijk wel hier in de voorbereiding van ook, dat dit uur rond te creëren. Dus rond in je holle. En bij Niels weer te zeggen het klinkt er zo fantastisch, maar galmen op die eren, dat is gewoon beter speling is. En het is echt zo natuurlijk en ik jerde alles. Dus wat gebeurt je? En die rondtussen maar, die hebben we meegenomen. Toen kwamen we daar bij Niels en toen hoe die bij kalimbas omgaan zat. Hij pakt dan mijn instrument en dan doet hij hele oren dingen. Het hebben hele lange kalimba improvisaties dingen. En die kalimba is dus weer een onderdeel worden van ook. Maar de galmen ik. Dus dat komt daar weer waar. Dus de inspiratie hier me echt neer, toch? Vind ik analoge galmen. Dus analoge galmen. Warmte en hele lange galmen. Gewoon echt als tingst. Dit ken ik net. Nee. Maar het is dan toch. Wow. En het grappige is dat het inderdaad iets doet met de romte in holle. Je creëert echt in zo'n wereld. Ja. En toen dacht ik, maar dat is, ik wil heel mooi iets om mee te nemen in het proces. Want daardoor kun je misschien ook wat vertragen. Je kan even je hopen dat ik die romte brengt in de hond van het publiek. En dat die reflecteren kan en wat loslaten kan. Maar we zitten natuurlijk in ons dagelijks leven in heel erg alles met snel en nog sneller. En daar ziet plant, ik wil die noemen, zit ook in datzelfde stramien. Maar we dachten, nee, we moeten juist er even Janine. En dus galm inderdaad bleek een belangrijk onderdeel. Dus we hebben hier inderdaad in de studio. We hebben spul investeerd, zeg maar, hulphand, Harry Zwerver en Martin, die hebben hier. Nou, we hebben de studio, hebben oorsmaak, we hebben geïnvesteerd in de apparatuur. Dus nou zie ik hier gewoon mijn koptelefoon. En dan zie ik een spelen en dan zie ik in die ruimte, in de oude maatfabriek zie ik gewoon in de ruimte als een Funkhaus Studio.
Dat heeft me ongelooflijk geïnspireerd. Ik heb heel veel thema's maken toen. Hoe de 100 dingen aan de computer. En dat helpt dus, het is geholpen in het naaie proces. Want waar gaan we dan heen? En dat wist ik natuurlijk net precies. Lees mij eens uit, je hebt al jarenlang probeert het verhaal van de wereld een beetje te vertellen. Dat je hem erin slaagt in net cynisch te worden. Nou, dat laat wel altijd op beloer. Maar, Je voorstel. ja, maar dat maak je inderdaad vooral toch... Vertel je, zit je met een stel mokkend op. Ja. Stelt je, Ja, dat ben hele. je maakt een gelijk te haven, maar de wereld veroordeelt. Is wel goed. Ja, zeker. Hoe lukt je hem dat? Nou ja, omdat je dus die keus hebt, omdat je de muziek hebt om het warm te gaan. Waardoor je altijd weer, je kunt naar dingen grijpen die je altijd weer de skin van het leven. Ik zie het. Dus dat is de muziek en dat is de natuur. Die moet je gewoon zo vol mogelijk opzieken, want ik zit altijd weer, kom je weer bij de verwondering en bij het mysterie van wat het leven is en dat het al je volle grutter is en al je, dat relativeert en dat liet je altijd weer. Het mooiste en met het dingen wat het wurg is, ik ken even lukt me vinden, maar om toch trots te gaan, zeg maar. En dat cynisme dat stekt ze nou aan de kop wel op, ja, want dat het vooral te krijgen maar van dan de mens als groep van waarom is alles altijd zo traag en waarom gaan we net gewoon hup als in de richting uit die het eigenlijk zo logisch is van waarom het leven behouden van deze planeet en het zwaarging ervoor. Maar dan elke keer denk je het heeft net zoveel zin om in die energie heen te gaan, want je verhoort er net mee en je eigen leven wordt er heel zoer van. En je breken meestal ik net machinist, maar daar kwam ik in plant ik al gelijk keihard achter in het schreeuwen van teksten. Want eerst ziet bij mij die lilkes en die verontwaardigingen al behoorlijk voorin. En dan kwam de tekst nu, die dan met mensen dit van doorgaan van en werd het vingertje in zit en dat werkt dus net. Dus er moest echt toen ik al een slag doorheen van oké, er moet een oren en waar zit hem dat dan in en en dat. Dat is bij ook. We hebben juist naar een andere kant gekezen van. Je kunt zitten van we doen dit van alles verkeerd en wij doen als mensen heel veel dingen fout. Maar je kunt het omdraaien en zitten van. Eigenlijk is alles wat beneden gaan we op deze planeet en is alles voor een leven in harmonie, maar die planeet is er al. Op elk moment kiest er nou even om. Want die natuur die biedt dat altijd weer aan. En dan is het dus alleen nog van als we u er maar voor hier stellen. Dus het is een heel treestig. Dus je kiest soms je machteloos vielen en salamslang vielen, omdat we dan heel tijd maar weer troddenderen op die verkeerde route. Maar je kun realiseren van maar er is altijd die afslag naar die harmonie en die is er altijd. En dat vond ik zo'n treestige gedachte. Ik dacht van volgens mij is dat een goede verhaal om op dit moment te vertellen. Omdat een heel soort mensen die machteloos vielen en echt wel oors wollen. Maar we maken een machine aan en dat wordt gewoon lang. Dus, het is super mooi om op een gegeven moment via de muziek verbinding te maken met elkaar. Dat is een hele belangrijke. Dus dat je net alleen nog op het podium staat in het publiek, maar dat je dus in wordt in zo'n zeel of op oeral in het bos. Dat binnen ervaringen die binnen dat alles in je wordt, dus op oerland waar dan de zinnen, de wind, de vogels, alles doet op een gegeven ogenblik maar. Dat zei ik makkelijk, maar dat meestal dat ik te geraken binnen, maar ik iets vielen wat ze heel lang net vield hebben. Dus het is een herinnering die ze in één keer van, jeetje, dat heb ik gewoon in me. En dat weer vroeg ik ik wil een eye-opener, maar ik kwam ik heel dichtbij. Ik bij uzelf, want dat zei ik in het leven staan. In de stond oorlog nog een verloren. Gewoon de hele vaststelling. Ja. Ook qua muziek. Het is de 80% er weer op oorlog. Maar de setting is zo anders als de setting in het theater. En we moesten wel even schaken. We dachten, op oorlog gebeurde gewoon precies wat je dan wil eigenlijk, zonder dat je er moeite voor hoeft te doen. Namelijk die blik van de meesten gaat tijdens die voorstelling langzaam naar boeten. Omdat alles mooi wordt, alles wordt dus muziek. Dus alles het onderdeel van die magie, van die... en dat is precies wat je wil. Dat je zelf op een gegeven moment als artiest verdwijnen. Want wij doen op dat moment met maar het gaat om... En dat gebeurde er als vanzelf, omdat het er al hier wie.
Maar we steden dus, wat ik toen vertelde, we steden dus in een eikenbosje. Oh ja, dat is goed om te weten. Dus we steden in een cirkel van eiken. We steden alleen nog een piano en een kalimba. En er steden 4 taartpunten naast de bühne. Maar 4 In een cirkel. in een cirkel zitten. En op de wienrichting is die een gongs. Dat wie het. Ja, heel simpel. Ja. En we hier ik wat dynamiek, want we zijn er al vaker geweest natuurlijk. Ik in de winter, hier ervoor, ik van, hey, wat ademt je? Wat ken je? En dan kijk wel eens muziek, kijk mooi. En dan zit ik mijn laptop aan en dat. Maar dat gaat je net door. Dus we hebben dat eigenlijk minimaliseerd. Dus ik speel wel loerd, maar de vogels die er winnen, die loerder dan mij. Ik als ik Fantissimo speelde, dus wat ik loerd speelde. En dat wie wel, dat werkt dus heel goed. Dat wie ik de keerzijde van, als je dynamiek maakt je willen boeten en je maakt je deze keuze, dan kun je ik dynamiek binnen de vaststelling verliezen. Maar nou in theater kun je dus super zacht en super loerd. Want je kan het helemaal sturen. Dus hij is vol dynamisch erin. Er binnen naar je stikken in komen. Er verlengstikken in komen. Er is een decor komen. Dat ook even over veroordeeld werd terug je. Ik dat improviseren. En dat is echt een. Ja, dat maakt het nou. En videokunst. Videokunst in en het licht. Dat is gewoon een. En die videokunst is eigenlijk maar 1 keer dat die concreet is eigenlijk. De rest kerst wat het is, maar het is eigenlijk een soort abstractie. Dus je komt eigenlijk in een reis waar het is van, dit is een wildcamera waar ik show bijvoorbeeld. We zitten dan in de nacht bijvoorbeeld. Maar dat is een van de meest concrete dingen die is. Het rest is alles is bijna abstract. We terug op een oor level communiceert. Ik in de hersenen, snap je? Dat is het mooie. Dus op een gegeven moment het publiek het helemaal mooi om in dat verhaal en niet helemaal in die videokunst mooi en in onze dynamische dingen. En we hebben een soort, weer improvisaties dingen. Dus de lengte is bij altijd oors. De video ken ik altijd oors instarten worden. Zit altijd. Dat is heel fijn voor u. Zo van, dan kunnen we improviseren. En dat is te gek eigenlijk. Dat de hele team is improviseren. leuk. Ja. Dus dat viel het publiek ik. En wij de vogels ik mooi nog meer. En even volgens zo. Want die kunnen we natuurlijk net missen. Maar weet je wat zo mooi weer op Oerol? Meestal op Oerol die komen dan binnen. 300 man per keer. En dan komen er binnen en dan zie je ze een plakje. En dan op een gegeven moment zit mijn plakje is belangrijk. Hè? En dan op een gegeven moment beginnen we te spelen. En op een gegeven moment in de tweede stuk dan ik piano en dan doe ik spoelfluit in de moeder. En dan begin ik te reageren. Er zitten toen vinkjes en tjiftje van en weet ik wat. Daar begon ik op te reageren. Wat gebeurt met het publiek? Ja, maar toen hij begon te spelen op die vogelfluit, toen gingen ze mooi van. Nee, die vogels winnen er al aan. Die winnen er vol jaar dan wij. En dan in één keer, en dat is mooi van zo'n vorm, dan merk je dus de vogels. En één keer staan ze hier met die vogels. Dan staan ze dus hier van de zinnen. Dan komt het in één keer komt de wien. En dan wordt het in één keer in het BM. En dan gaan ze ooit naar BM. En dan gebeurt er iets met de muziek en met alles. En dat vind ik wel, vond ik echt wel te gek. Wat er dan gebeurt, ik bedaai ik. Dus dat wie gewoon. Dan zag het lacht ik echt, of dan wiende ik echt. En dan kwam op een gegeven moment jongen hoe de wien. En dan kwam de wien en dan zit je oh. En dan zit in de magie. Ja. En het maar zo simpel, ik wat techniek, het was zo simpel, maar die is zo. Nou, dat in het moment komen, dat is dan wat boeten, wat je heel goed binnen met je het al je maatje. En dan is dat moeilijker, dan is het al je toch wat kunstmatiger. Ja. Maar boeten, dan kiest echt dat moment op ziekje hield hij de dot hem hield hij wat oors voor en daar kiest op reageren. Dus ik persoonlijk van ik zong dat toch in beter. Zeker, ja. Omdat je gewoon in het moment je zou die ieken staan, we zullen die staan, ik wappelen te wezen en gewoon wissel tijd, jongens, wat is tijd en wissel dus dat krijgt een soort. Ja, ik krijg daar een rest van en een vertrouwen van om gewoon in het moment te reageren wat hij mee opkomt of toch nog even langer terug te geven iets of een noot te pakken. Ja, normaal is het wel zo dat ze van de optreden zitten, wie stemmen, dit. Oerol helemaal niks. Dat is natuurlijk fantastisch mooi waar, maar weer niks meer stemmen. Dat kost googelen. Ja. Maar wat is het dan? Hè? Is het dan de kracht van het moment, de plak wie je wil, een plak waar iets ziet, dat viel in de al je wil. En dat krijg je waarom. Ja. Ik wil aan het piano spelen en dan zie je die zin op de piano en dat is en dan klinkt het heel erg mooi. Dus en dan denk ik, ja, jeetje, dit is. Want ik wil nooit meer naar binnen. Met gewoon dankgevoel krijg je dan een beetje. Ja. Echt mooi. En dat die wil even de omslag, oké, dan gaan we naar binnen.
En dan was het weer even helemaal resetten. Ja. Wat is dan goed? Hoe geven we dat dan? Hetzelfde met de plaat. Nou, Oerl hebben we de plaat opgenomen. De strikkers zien wel opgenomen, dat doe ik heel graag. En daarna is het eigenlijk heel minimalistisch. Heb ik het eigenlijk kleurt. Snap je? De lijn minder al en dan kleuren met doelsvermeuren, met bellen, met gongs. Heel maar super minimaal. En wel dat de kracht oerbloot is van de noemers. Om momentum sprutsen. Ja. Spanje? Ja, dat is zo'n moment, ja. Ja, ik zie je altijd in mijn tarieting van een project. Ik lees een soort, maar ik zie ook altijd nog een ervaring. Om iets te filmen wat me dan weer lanceert in het nieuwe verhaal. En ik kwam nu op het spoor van de Vision Quest. En dat zeggen ze het meest net volle sissen, maar dat is eigenlijk een heel oud ritueel wat ik wel echt in onze Noorse cultuur hier in Europa besteedt. En ik trouwens, Oerwoud, bij de Aboriginals, bij de Native Americans. Het is een ritueel wat in verschillende culturen verschillende namen had. Maar en je bent er eigenlijk wel een jaar mee bezig. Je doet thuis voorbereidende dingen. En uiteindelijk heb ik dan de quest zelf in Zuid-Spanje gedaan. Helemaal zo in het uiterste puntje onderin. En de kern is dat er 4 dagen, 4 nachten in een eentje op een plak in een tour zitten gist. Mooi, niks. Eigenlijk geen aanleiding, geen eten, een fles water dat dan wel en een sloepzetje. En daar bereist hij op voor, dus de bereist ik een vraag voor. Van, de gist dat ritueel dost net van niks, daar is een reden om dat te doen. En het mooie weer doet ik dat ik wat meer oerlies van dat ik erachter kwam van de stiek van dit ritueel dost net voor jezelf. Het is net te verwarren met een retraite, dat is soms even tijd hast om even uit deze hectische vraag te stappen en bij te komen. Maar dat dost het voor die mierskip. Dat dost het voor die mensen. Dus de vraag die ik haast, die is iets, ja, hopelijk krijgt er een inzicht of een antwoord op. En was er dan uiteindelijk waarom juist, dat is voor die meerskip, de gist dat antwoord leven, zeg maar, daarna. En dat vond ik prachtig. Ik denk, wauw, dat is, dat wil ik heel graag beleven. En zo viel ik natuurlijk wat wij doen. Het is een heel persoonlijk proces, weet je, ingaan, maar uiteindelijk jou iets waarom werd hopelijk meer mensen wat onhaven of inspireert terugruitje. Mijn vraag weer dus, wat is het verhaal wat er nou verteld wordt? Want nou plant wist ik het dus even net meer. Dus die een hele artistieke vraag eigenlijk. En dan zit er op die berg en ik kreeg net het waar wat ik in gedachten hier. Ik dacht Spanje in maart. Nou, dat is gemiddeld 20 graden. Ik kan er heerlijk op zo'n bergtop zitten en hoe die vallei uitzien en dan al die gedachten. En dat ben net weer. Dat ben keihard de eerste wien. De eerste dag ga ik nog even op een stien zitten en daarna. Ik moest mezelf warm houden, dus ik moest rennen en daarna weer dus de eerste 2 dagen keihard de eerste wien, de tweede 2 dagen keihard de westenwind maar Rijn. En Storm Nelson kwam toen voorbij in die dagen. Sommige mensen weten dat misschien nog, daar ben ik meestal bij overleden en weet ik veel. Dus heftige dagen. Maar wat er wel gebeurt, ja, dan bist in die natuur, maar die zelf en via de niks. En dan gist dus weer iepen. Ik bedoel, ik ga zo vol verschillende soorten steens, jongen. En zelfs een steen, het leek op een cheesecake. Toen ik honger kreeg, dacht, what the fuck, dat is mij nou. De gek om te sterken. Ja, ik heb echt. Gek op cheesecake. En laat gewoon een cheesecake mij uit te laten. Maar en de beesten niet, de dierenoer en ik hier vrij de kist ik visioenen krijgen, maar ik heb die echt jongen op een gegeven moment. Ik wie ja, dat klinkt raar. Ik wie onderin, want ik moest warm blijven. Mijn grootste vijand wie de kelt. Ik heb het gauw gehad. Dus ik kon net rustig zitten op een plek, maar ik moest erin blijven. En op een gegeven moment dacht ik, dit is hier achter mij. Dus ik zag om en ik zag ziet ze. En dat was heel ontroerend. Ik dacht, daar bist ik gewoon bij. En de lakens meer taf van, ja, maar het is goed. En je band komt er zelf voorbij en van alles. Maar je gaat iepen. En dat is helemaal de bedoeling. Hè? Daarom eet je bijvoorbeeld ik net. Het is je maatje gewoon letterlijk leeg om even iets oors weer binnen te krijgen. En achteraf, er kwamen allereer ik zinnen langs dit wezen op. Nou, dat antwoord op mijn vraag, wat is het verhaal dat nou verteld wordt, dat het er al is. Ja. Het is er als om je heen, dus alles
is er. Wat maakt wij het zelf nou dreig op deze planeet want in feite, jouw die natuur hield niet weer alles wat we beneden gaan. Die oervloed is die er als je maar die natuur zich herstellen liet en dat je hem in wijzen liet wat die is. En dat vond ik heel ontroerend en treestrik. En zo voelen die kwartjes langzaam op zijn plak. De daarna dan ik nog een komst waarom van die verjaardagen of jouw nacht en dan heeft de storytelling. Dus dan gist er weer een aantal mensen die kwestie die op dat stuit en dan gist reflecteren op een koers verhaal. Dat vond ik magisch. Want de oorlog gelijk verband, die staan nog helemaal net juist. Maar en toen natuurlijk met Sietse hoe praat. Sietse die zei toen ik waarom kwam van ik zag een dubbele Nienke. Dus Dat is fantastisch om te kennen. Dus het is juist gewoon in die het gewoon dat viel kan. Dat is juist dat is iets gebeurd. Het is ik zeg niet meer een dubbele linker. Dat zie ik op oordeel ik. Dat gebeurt iets. Ik kan het helemaal omschrijven. Het is heel riek. Het is echt geweldig om uit te maken. Voor mij ook. En dat wie dus de basis eigenlijk voor het hele ook. Ja, want dan komt er zo'n kern naar voren van dat het er al is. Er is ik Veske uit voortkomt dat letterlijk die titel had. En dat moment, het home in the moment is een noemer. En daar komt dan een kern te vast. En er zitten allerlei kernen in die ritueel. We zitten daar maar die groep. Dus we hier eerst al dit hele ding in Spanje dat weer 12 dagen. Dat is het feit dat het heel tijd in een cirkel zit om het vuur eigenlijk. En bij van die elementaire dingen, die ben natuurlijk van die oervormen die we al heel lang, maar die dogen. Dus verhalen vertellen rondom het vuur. Ja, toen dacht ik dus ik wil maar op oerel in een cirkel zitten. Ja. En dan had ik ook cirkelvorm is dat nog handig, dan maak ik me heel dit onduidelijk, stik heel het maar het is geweldig, het is heel organisch. En dan denk je, maar dit staat ook wel. En dan die cirkel, die stiert ik weer van volle meer, want Hissa is ik het eerste wat eigenlijk na die quest ontstaan is the story of the straight line. Is een verhaal, eigenlijk een sprookje, helemaal op riem. In het Engels rollen die eruit die cirkels, dat alles in de natuur gaat in cirkels en in cycli. Dus iets. En niks is rucht. Niks is, nee, of een eefkus. Maar dan bogt het weer, kwart lijn bestaat wel in de natuur, maar ze zijn eindig, zeg maar. Dus, maar het is vooral dat iets groeit, bloeit en verwelkt weer, begint weer op. Maar die tweede helft, die laten wij het liefst voort. De eerste helft. En we zijn een beetje leeuwen die in die rechte lijn, in die eeuwige rechte lijn van het kan altijd meer en het kan altijd beter en het kan altijd teruggaan. En eigenlijk zullen we zeggen in feite naar onze economie van dat kan altijd groeien. En dat moet ik altijd groeien. Maar dan negeer je iets, dan negeer je natuurwet eigenlijk. En dat vond ik wel een realisatie. Die cirkel moet weer eerd worden. Volgens mij maar we leren om weer te bogen en mooi te bewegen, maar hoe de natuur nou een keer werkt. Dus zo kan die story of the straight line gelijk al del. En zo zit de cirkel nou ik in van alles in de hele voorstelling verweven. Dus het heeft me een heel soort bracht. Kan ik me voorstellen. Muziek. Ja. Is dit ook gewoon een plaat, een album, is de soundtrack? Ik weet een beetje soundtrack-achtig gevoel, maar meer, maar ik heb maar net zozeer de definitie, hè? Maar nee, misschien als het muzikant is in dit verhaal. Ja, dat is eigenlijk. Hier noemen ze het meer niet over. Ja, het is altijd zo, als ik grappig denk, wat ik al zei, je doet het verhaal en de vision quest en ik probeer dat dan altijd muzikaal te vertalen. Dus ik viel er net bij deze plaat, bij dit project, korte versjes van 3,5 minuut, die ik op de radio kennen. Dat viel ik net. En dus ik viel er wel van, dit binnen songs van 20 minuten of zo. Dus dit moet oors onvlien worden. En ik geloof heel, omdat het er al is, geloof ik heel erg dat het, als je dus teksten bedenken, dan is dat een oorsoort ambacht dan dat je teksten ontstaan laten. Dus toen hebben we eigenlijk hier die set gebouwd met piano en dingen. Toen ben we eigenlijk gewoon zitten hier. Toen hebben we gewoon aan het improviseren geweest. Ik ben uiteindelijk maar 4 keer dingen, 5 keer dingen. En er wie één track bij, die wie dus die wie iets van 22 minuten of zo. En toen ik die begon weer, dacht ik, maar dit is gewoon, dit zijn al je kernen uit de quest. Dit zijn al je kernen textueel, jongen. Fantasietaal, Fries, Engels, alles ligt er om elkaar. Melodieën die fantastisch zijn, die je net bedenken. Ik dacht, dat is hier gebeurd, joh. Wist dat gevoel? En dat dus je creëren
de ombouwingen, hoe is dat? De voorwaarden. De voorwaarden om iets dwang te kennen wat je al vielen. Omdat je het gevoel hebt, het is er al. Ik buus. Maar dan mag het nog vertalen naar een concrete plaat en noemen. Ja, dat is het volgende paar. Maar die track die we dus toen improviseerden, die van Tijd van Minuut, die hebben we eigenlijk uitgebracht. Nou ja, we hebben hem gereproduceerd op een gegeven moment en minimaal onpast in. Maar dat vind ik van, het is wel mooi om daar strikers in te brengen. En hier zei ik een hele zin, maar oh ja, waarschijnlijk hoe dat is. Dus ik denk het zo. Dus we hebben hem iets uitwerken. En ik wilde van tevoren net van dat je op zo'n manier terug zitten te gaan, dat je dat dan ik echt uitbrengen kunnen. Maar ik verbaasd terug die en er weer nog wel een peer die hier ik echt hele home in the moment is eigenlijk ontstaan. Dus jeetje, dat Kimberly begon. En je weet het dus van tevoren, je praat er niks uit. Dus ik wist net waar ik het door hangje. En we wisten niks van, nee. Dus, maar dan toch komen we er dus kennen nu. En dan is het precies wat Sietse zei. Van, ja, dan is het eigenlijk beter als dat je zitten weer en het bedenken. Van hoe geven we het nou even. Dus ja, en ik vind elk project maar eigenlijk iets van wat je zelf weer verrast. Wat je nog nooit de DNA, wat je eigenlijk nog nooit dwarren. Dus en dat we in dit project, die improvisatie, ik heb ze maar long songs neemt. Ja. En het ben eigenlijk meer, ja, dus net versjes, maar een vaste structuur van een compleet refrein. Maar het ben meer reizen en dat strookt heel erg mooi het gevoel bij dit project. En ja, en wat is dat zo'n plaatje? Er staan dus denk ik 2 versjes op, die is echt, versjes neem ik in de soest. Qua structuur en 2 van die hele lange reizen en dan nog zo'n spoken word stick, een sprookje. Dus ja, ik weet niet in welk hokje altijd past. Maar wij hebben nooit in hokjes toch? Nee, het is een weerspiegeling van dit project, van deze inspiratie en dat is het. En het staat op een cd. Ja. Weet wat duidelijk dat de combinatie van muziek, ik zeg nog toch maar even een soort album, voorstelling, maar ook podcast. Ja. Want daar is de inhoud in mij net de minste. Ja. Best lang met zo'n listje bezig voor mensen die het vregen wordt van mij te praten. Dit is sommige minder duidelijk. Dat is ik weer zo'n proces wat mij een beetje volgt. Sommigen komen denken, oh, zo is het die. En bijvoorbeeld omdat ik daar een boek van lezen heb wat heel belangrijk weer in dit traject. En sommigen ontstaan pas op het laatste moment. Dan denk je, maar bijvoorbeeld, we wonen My Home in the Moment, wanneer je praat, eigenlijk toch wel een muzikant ik. Want meestal heb ik de tinkers, de schreeuwers, de filosofen. Ja. Maar ziet ze ook, wat ik zeggen op dat muziekvlak, gewoon een muzikant, maar die dan wel dat spirituele snapt, zeg maar, van dit project. En ja, daar kwamen we net zo gauw bij. En toen pas op een gegeven moment op een reis waarom in de auto. Ja, maar Stef Bos, hoe dat net in? Dat is ik echt een verhalen vertellen in niet. Ik heel erg ziek het naar die. Nou, en die reageert en ik denk, ja, wanneer? Volgende week? Ja, prima. En dan en dan hebben we een geweldig gesprek gewoon. En dan, dus dat komt op heel verschillende manieren valt dat dan te plak. Maar we hier bij Plant hebben we dat voor het eerst hier, zo'n podcast. Omdat we daar eigenlijk een oer hier door corona, we konden net op tour. Wat gaan we doen met die platen? Dat we besluiten, we brengen hem nummer voor nummer uit. Weer een idee van die. Slow album release. Ja, slow album release. Ja. Elke maand een track. Maar dan alleen nog een track. Dan is het mooi dat er wat een verdiepend iets bij is. Dus dat we hadden een gesprek met iemand. Die dan ik weer reflecteerde op dat nummer. En zo krijg je eigenlijk een hele mooie, verdiepende laag bij dat album. En toen dacht ik, dat willen we eigenlijk wel weer. En dan hebben we size messages gespeeld. Want het zijn dus minder tracks, omdat ze volle langer binnen. En zo is interessante mensen, met Stef Bos en David van Rijbroek en Jitske Kramer, antropoloog. Ja. Maar dan gaan ze door die mensen, die noemen ze eerst jarenlid, om de vervolgens. Ja, om volgens het gesprek in te gaan. Ja, wel van, hey, koppel die om dit nummer? Nou, die nummer uit leest wat bakken had. Nou ja, je wil naar wat het bij die oor op. Je viel al van waarschijnlijk het die oor daar iets, maar ik kies net voor niks. Dit had vaak een bepaalde subthematiek, zeg maar, binnen het grote verhaal. En dan denk ik, die past bij deze of die. Maar dan is het, soms wel heel verrassend hoe ze erop reageren. Dus dat is gewoon heel riek is zulks. Van ik plant, we hadden zelfs vriendskippen houden. Het is, dus dat wil het, dat doen we heel graag weer. Ja. Ik zeg maar, je maakt iets dubbels weer. Dat je 2 mensen met pro de ideaal, liedwijnen, weiden, ben. Nee, maar dat bewust. Ja. Maar je zit op Spotify. De social media, de snelle wereld. Ja, dat is ik. Hoe verhoudt zich dat?
Dat is ook wel wat schizofreen in de holle soms. Ja, maar misschien jou dat ik door de boeien spanning. Maar je zit ook in die rat race. Ja, Views. tegen wil en dank. Nee, nou ja, Alex, dus is wel een ding. Dus Ja. dit is natuurlijk Ik bedoel net of... Maar, Nee, ik snap het wel. waar skeurt het bij hem? Derde. Derde. Het is, je moet je voorstellen, het is, als een project doorst, dat is 90% omballingen en 10% muziek. Ja, 0% het in de raad krijgen, hè? Het manifesteren in de raad. Dat Ja. gaat door financiën, dat gaat door team, dat gaat door planning, dat gaat door... Dus het product, als je normaal heeft er een bedrijf voor, dan ben je meestal niet dat door. En wij durven het allemaal niet van. Ik denk dat voor producties en dat soort dingen en financiën. Ik doe dan muzikaal dingen. Marketing. Maar we hebben van verplant en wie wel leuk dat het zei. Ik heb verschrikkelijke hekel. Ik zit ook helemaal net op die social media. Ik kreeg me net vinden. En ik heb toen ik zien link zei, ik zei, is er een bedrijf wat dus adviseren kan in marketing zonder social media? En dat wie er. En dat had dus eigenlijk toen ik, daar ben ik toen een keer geweest, dus nog in Scheveningen. Brainstorm hoor. Brainstorm moet hand weer heel leuk. Ik zei, ja, het is eigenlijk als het slim dorst, moest een Ocean Network gewoon broeken. Dus dat is die netwerk, dat ben ik niet toen netwerken eigenlijk. Nou, dat hebben we toen allemaal nog. Maar dat is via die podcast. Ik wil als hij bij mij geïnterviewd heeft, ik weer hun netwerk hebben en zo. Maar ja, dan maak ik uiteindelijk nog steeds een broek van die digitale netwerken. En Dus wat, dat, ja, en wat er nou eigenlijk mee gebeurt is dat de kaartverkeer brengt goed nou, dat je dus, er is ik behoefte aan hetgene wat we doen. En hoeveel het misschien geholpen. maar dat is gewoon die afweging die je maakt. Van eigenlijk zou je helemaal net mooi van willen in die red race. En net in die wereld, want dat is nou precies de wereld waar je al je vragen bij stellen. En toen is zo het net oorsmatten. Dus we hebben ik wel een gesprek gewoon van waar we daar ik uitstappen. Ja. Eigenlijk toen we ons ben ik heel oors opgroeien laten willen. Bijvoorbeeld gewoon ergens inderdaad in de wilde natuur zitten gaan. En dan zelfvoorzienend leven. En maar die banen. En dan is er aan de ene kant onttrekkingskracht. En aan de andere kant denk je dan ik, ja, dan kun je hier ik niks meer toevoegen of niks meer verhoren. We kunnen deze kunst net beoefenen. En dan heb je toch het gevoel van, ja, maar je hebt net voor niks dat talent krijgen of zo. Daar moet ik iets mee. Dus misschien is dit onze waai. En dan mag je je verhouden. Maar die dilemma's die je en dat maar wat er dan schuurt de hele tijd. Maar, dus we zitten er ik wel op de voet erin van jeetje, dan mag je weer dit en dan mag je weer dat. Maar dat is dan de prijs, ja, voordat je toch je verhaal dan kennen en dat je er meestal toch dat je lietse vonkjes weer ontstaan kennen in hopelijk het oren tinken. Wat we wel echt ontstaan joggen. Want we zullen die onderstroom van mensen die er op een andere manier zien onderzoeken en die graag oors willen, die zullen we heel tijd groter worden. Ja. Want we spelen ik op allerhande congressen, symposia en in het maatschappelijke veld. Wat ik heel dankbaar is. En dan zul je dat op alle vlakken, alle beroepsgroepen ben je maar bezig. En ziek je. En daar kun je op deze manier iets om bijdragen. Omdat muziek natuurlijk een fantastisch middel is om binnen te komen. Hè, om bij het te komen. Want je kent 100.000 lezingen luisteren over klimaatverandering. Of weet van, maar verhoort het echt iets in je eigen gedrag. Hè? Dat je moet eerst rekken worden. En muziek is het beste middel, volgens mij, om dat te doen. Dus dan ben ik weer heel dankbaar. Ja, wat hoe is het gewoon in je muziekcarrière, om het zo maar plat te zeggen? Ja, ik zeg het net, onze carrière. Zie je hem creëert nog steeds met plezier? Nou ja, je bent ouder. Ja, klopt. Dus Nee. actrice bij wijze van spreken. Dus ik kan naar oren kant op, ik kan misschien schreeuwen worden, weet ik veel. Maar Ja, nee, ja. Nee, ik doe ik het. voorstel dat het wel zo afrecht. Nou, vind ik nog leuk. Ja, nee, dat vreeg me ik wel. Want dit vak is natuurlijk een en al een reflectie en zelfreflectie. Ik van, ik ben heel tijd bezig van, ja, wat voor keuzes maak je, wat heb ik te vertellen? Is het nog relevant of wil ik zelf wat oors? En ik heb wel gedacht, misschien, ja, lieke goed, kan ik me geïnspireerd raken en denk, ja, maar dit moet een boek worden. Dat zou samen eens kinderen dat ik nog eens doe. Maar ik merk wel dat dat contact uiteindelijk maar een levend publiek, dat is wel fantastisch. En hoewel het dan ik elke keer weer heel zwier is, want ik zit elke keer wel van, wat maak ik nou? Dan moet er weer van die nul, met je weer iets maatje. En het is, dat moet soms wel bij de helft van waar komen van mijn gevoel. Mooi net, ja, maar... Nee, dat zit er vol. Ik vind het geweldig om te maken. Ja. Ik vind het, ik in elke dagje zit en kijk, vind ik machtig. Mooi binnen. Ik heb het gevoel dat ik altijd mijn Lego een bladje ben. Dus dat gevoel. Dat heb ik. Elke keer maak ik mooi erbij wat van. Vind ik machtig. Ja, dan is het reproduceren dan op een gegeven moment dat de vaste vorm had dat zo en dan vind ik het leuk worden van dan dat is wat. En dat is door die vertalingen. Dat is gek van taal. Ja. Dus die Tafeltoneelstik en dat soort dingen. Precies.
Maar ik viel wel als, ja, dit is het hoofdverhaal wat we hebben elkaar daarin voelen. Want we vertellen eigenlijk via wat u talent hetzelfde verhaal. En dat is heel bijzonder. En denk je, ja, dat zet je ik net samen aan de kant. Dus inderdaad, zolang het gewoon wat je er van waarom krijg je nog opweegt en alles wat je erin instapje en dat doet het. Dan, ja, En we hebben een mooie vorm van bij bijvoorbeeld de concertcolleges. Dat is dan vaak in combinatie bij bijvoorbeeld met een ecoloog, Matthijs Schouten, dat vind ik zo, of met Jitske Kramer. En dan hebben we, ik denk een maand geleden speelden we in Radio Kootwijk daar. En dan is er hebben 100 directeuren, leidinggevenden van de haven van Rotterdam. Ja. Die hebben daar in 2 dagen, krijgen zij een soort, net een congres, maar meer een sessie of zo. Hoe je nou omgaat met duurzaamheid. Het is net wel een dingetje op je werk van, oh, nou geven dingen duurzaam dan, maar je komt erachter dat het een verhoring in jezelf betreft. Oh, en daar ring je wel eventjes in dingen aan en dat is net even in een weekje fix. Dus dan, ja. En maar dan zitten ze dus 2 dagen derde. En dan mooi bij dat Ipeni. En dan merk je gewoon, er zitten er een hele leuke de Keels in Rotterdam, er zitten er nu in Seel. En dat is echt fantastisch. En hier denk ik een interactie met het publiek. Maar dat is te gek, jongen. Wat er dan gebeurt, is dat mensen ben gewoon in traan. En die vielen van, dat vind ik mooi. Het is een hele leuke de Keel voor die. En die pakt me dan echt zo'n beetje zo. En dat is wel prachtig om mooi te maken. En dat je dus maar muziek en maar het verhaal wat we dan vertellen, mensen in een oren wereld brengen dat ze misschien wel die verhoring in gang zetten kennen. En dat vind ik super dankbaar. Ja. Dat helpt ik echt om, los van soms alle shit en marketing, dat is de helft van het vak. Maar dat je krijg je voeding van. Hetzelfde als we nou op tour binnen en het publiek en dan na de tier dat ze helemaal, dat er wat gebeurd is. Dat is natuurlijk fantastisch om uit te maken. Ja, dat is toch het mooiste vak. Ja, toch? Ja. Ik ook. Had je nog roept om te improviseren tijdens zijn voorstelling? Of dit Zeker. alles worden? Nee. Het hele begin. De story straight line is niet redelijk vers, maar kan ik wel improviseren, zeg maar. En de nachtzwel, dat is het lange stuk, daar zit een heel soort improvisatie in. Dus daar kan ik dingen langer maken, ik kan dingen oorsmaken met vogels, dat ken alle oors. Dat te lezen is redelijk, dat is wel een verske, zeg maar. Maar het is eigenlijk, wat ik zo eigenlijk belangrijk is, ik ken de Noorden, ik zit net aan een klikvast, dus ik ken de Noorden oorsmaatjes, snap je? Ik ken meer lucht nemen. Ja, het zit voor meer vrijheid in deze voorstelling. En dat feels natuurlijk ik, dat ik tussen u's, dus. Als je het erover hebben, hoe home in the moment wezen, maar jezelf ook, able. Ik ken hem net op het Frieske wat komen. Voor? Het moment werden. Nou ja, maar stel ik voor zelf creëren, dat is dat zelf ik wezen kist op dat moment. Of dan is het net geloofwaardig. En dat is wel heel fijn in vergelijking met plant, dat we nou die vrijheid echt vielen. En dat me kon van geef je nog een terug, ja, we gaan nog een terug. Ja, dat is heel fijn. Dat is echt de gek. Dat is echt de gek. Is er een soort rush waar mensen niet tronen komen aan? Een soort kaartjekeepjes in een voorstelling. Mm-hmm. Het is in één keer bam. Nou, ik hoop dat we ze inderdaad, wat we jaren nou is dat we ze langzaam mooi loeken in een reis waarvan ze denken, misschien waar zit ik nou in? Of waar gaan we heen? Die recensie. Ja, die recensie zou juist een trans en we neemt ik wel een trip, maar en die heen elkaar ik onzien van wat hebben we nou eigenlijk zo? Want het is net misschien een vorm die je kent, net puur een concert of net puur een theater. Het is een soort reis, maar ik zoek jou die vooral oer. En probeer je net te vallen te begrijpen, maar van, verstaan ik dit, wat zei ze, we maken een verhaalvolgie. Jou die oer, ik in de verhalen stikken en en dat is juist alweer de uitkomst. Ja. Kun je laten zien, behoorlijke tournee, vooral Nederland. Ja. Hebben de horenplannen, de wereld er nog mee in, binnen de... Nou ja, binnen de ambities voorlopig even. Of dit eerst maar even. Dit eerst maar even. En dan zie we wat er uit voortkomt. Ja, we zien dus vaak dat er dus optredens uit voortkomen in het maatschappelijke veld. En we nog in de nog een aantal festivals. De liedskaligere festivals zit ik met deze thematieken bezig binnen. En dat is, ik vind dat helemaal geweldig. We hebben net dat we nog denken van, wat nog een stap internationaal. Het moet hem ik ontzien, het moet een beetje, wat organisch gaan. En wat ik ook zo beschouw, wat wij doen net als een carrière of zo, van dan moet er hield het grutter of volgende stappen of dat is wel een beetje dat terug de lijn stinken.
Ik denk dan van het belangrijkste is dat we die kringen hield dit vergrutje mooi. Dat je dus meestal rijdt dat er vonkjes en dat kun je op verschillende plakken van en dat hoeft net in stadions. Maar snap je? Dus die kringen, ja. Ja, en we hebben nog veel muziekprojecten. Dus genoeg, het is genoeg op stapels. Maar en we zitten net een burk verlegen. Nee, dat is natuurlijk fantastisch. En we werken hier al heel lang in een niche. En daar bestaan je heel lang voor. Maar het is wel te gek omdat dat zak in zat. Ja, dat kan, ja. Verras je hem hier met elkaar nog? Jawel. Al zo lang, zo intensief, letterlijk en figuurlijk met elkaar rond. Nou, het is wel... Muzikaal, creatief, maar je hebt band, Ja. leren. Ja, het Het is... is wel zeggen. Ja, maar ik zoek net als Wolle. Zeg, dan ben ik met je vrouw trouwd, hè, met die jongens. Op Skielge. In Jorretje, wat doet Jorretje? En Ja, het is gewoon, wij hebben, ja, dat is gewoon, ik vind dat ik helemaal niks aan. Dat een van de jongens het is, of het Nienke dat is, dat ik een reet doen. En als we op het podium zitten, dan is het gewoon heel mooi. Nee, maar het is gewoon heel, dat heeft zo'n muzikant. Ik kies met Chad of Hetting af en toe gewoon. Dat je gewoon magie is. Dat het gewoon iets is. We zijn lessen van we hebben elkaar misschien wel moeten hebben. We hebben natuurlijk een levensrelatie, maar ik om elkaar. Soms moet je meestal dat veel als spirituele partners steeds, maar dat je eigenlijk elkaar zielsgroei. Vergrut je. Dus zeg maar, krijg zat een BM, elke hier een ring erbij. Nou, het kun je elkaar. Ja, dat is toch. Nou ja, maar zo viel het wel. Dat je. Als een ik. Want Ja. ik. Nou, we hebben maar roen. De cirkel in de... Your life is like an oak. Life is like an oak. En het viel er net of een kleer binnen. Dus nee. Heel lang. Nee. Zat het is en dat het in jou is, dan stoot het best slecht.